Er was eens een dag dat Benjamin lekker lui een serie lag te kijken. Op de bank met een beetje popcorn erbij. Toen hij voor de 1000 miljoenste keer dit hoorde. Niet meer! Ik word er gek van! Stop ermee! Dit geluid hoor ik altijd! Your kids using stim pads? Keep talking, pal. Films, series, games, reclames, het zit echt overal in. Wie zijn die kinderen en waar komt dat geluidseffect vandaan? Dat hebben we maar eens voor je uitgezocht. Een serie van het Jeugdjournaal waarin we altijd één ding voor je uitzoeken. De eerste keer dat ik dat vreselijke gelach hoorde, was ik 10. Dat is 25 jaar geleden, hè? Wow, wat een tijd was dat. Het gebeurde op een dag dat ik naar een aflevering van een van mijn lievelingsseries keek, Goosebumps. Ik krijg er gewoon nog kippenvel van. In die aflevering had de hoofdpersoon een enge droom. En dit moment toen zal ik nooit vergeten. En niet lang daarna hoorde ik het weer. Toen ik een computerspelletje speelde. Het klonk net een beetje anders, maar het was diezelfde lach. Sindsdien hoor ik het overal terug. Tot op de dag van vandaag wordt het gebruikt. Soms een beetje versneld, soms met een klein galmpje erbij. Maar het is overduidelijk hetzelfde. En ik ben niet de enige die het opvalt. Kwamen we achter toen we gingen zoeken waar het geluid vandaan komt. Wereldwijd reageren mensen dat ze er gek van worden. Van Frankrijk Et le savoir s'anime. tot helemaal in Chili in Zuid-Amerika. En BTR, sabemos lo que es la alegría. Je kunt online zelfs lijsten van films, series en games vinden waar je het lachje allemaal in terug kunt horen. Met linkjes erbij. Pas, nee bedankt. Mij niet bellen, die slaan we even over. We ontdekten dat er meer van dit soort geluidseffecten bestaan, die heel vaak opnieuw en opnieuw gebruikt worden voor hetzelfde. Deze voor een pistool. Een botsing. En alles wat kapot gaat, klinkt zo. Deze hoor je trouwens ook heel vaak. Een boze kat. In Binnenste Buiten, Toy Story 4, Captain Marvel, Home Alone 3 en heel veel andere films. Maar wat hoor je hier eigenlijk? Is het een man die doet alsof hij een kat is? Is het het geluid van een piepende deur dat met de computer is bewerkt? Of is het gewoon een kat die aan zijn staart wordt getrokken? Straks het antwoord. Het is eigenlijk best gek dat je al die geluiden steeds terug hoort. Want het is niet nodig. Er zijn mensen die voor hun werk dit soort geluiden maken en speciaal worden ingehuurd voor films, series en games. Het is een serieus beroep. Ze werken in een studio met allerlei spullen, maar ook met de computer maken ze het. Toch hoor je altijd weer diezelfde standaard geluidjes. Hoe zit dat dan? Komt omdat film- en gamemakers niet alleen samenwerken met die professionele geluidenmakers. Ze gebruiken ook geluidsbibliotheken, waar er maar een paar van bestaan in de wereld. Voor een paar €100 kunnen ze alle geluidseffecten gebruiken die ze er kunnen vinden. Het zijn er duizenden. Dit zijn de pistolen. Dit is glas dat breekt. En dit zijn de opties voor lachende kinderen. Weinig keuze. Deze slaan we verder even over, want daar word ik gek van. Maar deze... Ja, die hoor ik eigenlijk ook best vaak voorbij komen. Waarom is dat? En laat ze niet gewoon iets nieuws maken. Er zijn verschillende redenen voor.
Die is goedkoper, je hoeft niet iemand in te huren die speciaal voor jou geluid maakt. Het werkt sneller, want je haalt het gewoon even uit je geluidsbiep. En soms wordt het ook voor de grap gebruikt. Zelfs bij best serieuze films. Deze schreeuw... Michael? Zit in Star Wars, The Lord of the Rings, Toy Story 1 en nog veel meer. En deze geluiden herken je misschien ook wel. Het zijn eigenlijk een soort meme-geluiden geworden, net zoals deze en deze. Hoe zit dat met die kat? Nou, het is geen piepende deur en ook geen kat. Het is een volwassen man die doet alsof. Zijn naam is Frank Welker, een super getalenteerde stemacteur uit de Verenigde Staten. Die trouwens ook heel goed een leeuw heeft nagedaan voor de Leeuwenkoning. Toch een fijn idee dat ze geen echte kattengaas hebben genomen. Nu we weten hoe die kat is gemaakt, hoe zit dat dan met het meest irritante geluid ever? Oeh. Wat we zeker weten is dat deze man het bijna 50 jaar geleden heeft opgenomen. Hij werkte toen voor zo'n geluidsbibliotheek. Hij heeft er wel eens over verteld in een oud interview. Veel kan hij zich er niet meer van herinneren. Hij denkt dat het een kind moet zijn geweest van een collega. I tried to find out who it was, but after almost 30 years it's impossible. Volgens online geruchten was het een Australisch meisje van 11. We hebben geprobeerd om haar te vinden, maar tot nu toe geen spoor te bekennen. Als het waar is, dan is ze nu bijna 60 en hoort zij zichzelf nog heel vaak terug. Ben benieuwd of zij er al genoeg van heeft. Ik namelijk wel! Jongen, hoe moeilijk kan het zijn om eens nieuws op te nemen? Je kunt toch een paar kinderen vragen om te lachen? Hé jongens, kom eens hier. Lach eens. Lachen.